luisteren naar de naam Bassie. Is een Adrie Rosenboom chauffeur van dienst, zoals dat eigenlijk traditiegetrouw bijna altijd het geval is, krijgt hij een weg? Dat is vraag nummer 1. Nou, hoe lang op de koppeling, op de koppeling, op de koppeling. En dan los, ja. Hebben we helaas mogen zien nou hoor. Ja, dan heb je daarmee dus in ieder geval een stukje zekerheid achteraan. Ja, nee, dat klopt helemaal Arco. Finalisten